Een vuile oorlog is maar nipte afgewend bij Tessenderlo Chemie. Toen het personeel hoorde dat hun 100 liter gratis Javel per jaar dreigde afgeschaft te worden, brak er gisteren prompt een staking uit. De directie kon niet anders dan het water weer bij de wijn doen. Proper geregeld vindt elke fan van opgekuist staat netjes. Want wie liever witter ziet dan wit, kan niet zonder een deugddoend scheutje wonderwater. Ik begrijp dat die mannen staken, want ik zou mijn Javel niet kunnen missen. De mensen zijn gewoon om dat te krijgen en ik denk dat Javel een product is dat in vele huishoudens wordt gebruikt voor verschillende doeleinden. Het zit in natura of dat je dat in bons krijgt. Of ik vind dat wel een schone cadeau dat ze afpakken van die personen. Ik heb altijd Javel bij ons thuis gezien, altijd. Ja, Marie-Rose? Ik niet. Niet? Nee. Mijn ouders die gebruikten dat vroeger ook. Als ze geen die woonden nog geen toiletten binnen, hè. Dan hadden ze een nachtemmer dat ze meedoen. En dan deden ze daar alle dagen een beetje nog Javel in, hè. Ja. Voor de propere tijd, hè. Ik gebruik het voor mijn vuilnisbakken, voor het ontsmetten. Soms als ik schorsnelen kuis, heb je ervan alle echte bruine handen en gewoon een keer in de Javel en je handen zijn terug proper. Dus we zijn nu de trap naar de tuin aan het poetsen. Ieder jaar komt die even groen als de pelouse. Dus wij gieten daar water met een beetje Javel. Ik laat dat indringen. Nog wat maar in rood. En dan even schuren en na een paar minuutjes komt die in de trap netjes. Doe wat tijd dat zo, zie je. Een beetje puur opgieten, hè. En dan trekt dat de hoed in, hè. Zie je, en dan een keer opwrijven, zo. Kijk, dat is een wondermiddel, hè. Doe nog iets, Marie. Komt. Als je uit de hof komt, dan, allee, je hebt vuil voeten. Gewoon wat, een beetje warm water, een beetje Javel. En laat je voeten maar weken en ze zullen wel proper zijn. Als ik een vlek heb van chocolade of bloed of wijn die er moeilijk uitgaat. Natuurlijk, het moet wit zijn, geen kleuren. Doet je daar een beetje Javel op voordat je het in de machine steekt en komt er proper uit. Dat is hier een sterfputtek en soms ruikt dat en dan giet ik daar een beetje Javel in. En dan is dat verroen proper en riekt dat goed. Hè. Dan is de geur weg. Dat ontsmet, dat doet blinken, dat ontgeurt. En mensen die bij mij op bezoek komen, komen naar het toilet en zeggen mij: oh, Danielle, het rook lekker in je toilet. Ik zou weten wat doen met 10 liter, zeker weten. Javel is bij mij onmisbaar.